BITS is een stichting die in principe als doelstelling heeft te stimuleren van het midden- en kleinbedrijf. Met name als het gaat over innovatieve producten. En brengen partijen bij elkaar, zoals kennisinstellingen, zoals Zuid, Universiteit Maastricht, het bedrijfsleven, heel belangrijk. En ten dele ook de overheid. En in die driehoek samenwerkingsverbanden teweeg brengen, waardoor die innovatieve producten ook werkelijk op de markt gebracht kunnen worden. Naast nieuwe producten heeft het programma ook bijgedragen aan het nog duurzamer gebruik van een al in de Romeinse tijd gebruikt materiaal, de kunradersteen. Wij delven kunradersteen, een dagbouwvorm. Alleen één nadeel is, we hebben zo'n 30% stenen wat we delven, wat we niet als bouwsteen kunnen toepassen. Met de bestaande gegevens van SGS Intron hebben we eigenlijk een toereiking gekregen om het natuurlijk asfalt te gaan ontwikkelen, op basis van lijnzaadolie. Maar daarnaast ook het glasvezelversterkt beton, waar wij eigenlijk ook een leverancier van zijn. Dankzij de voucher hebben we eigenlijk een aanslinger gekregen waarbij we eigenlijk de komende jaren kunnen blijven doorontwikkelen met zowel de steen zelf, maar ook de restfracties van de kunradersteen. SGS Intron is één van de kennispartners waarmee successen zijn behaald. En dan bijvoorbeeld samen met Zuid, maar zeker ook met de Universiteit Maastricht, hebben we een aantal programma's gedraaid waarbij we de mensen in de wijken hebben opgezocht en wegwijs te maken met het gebruik van de nieuwe ontwikkelingen. BITS is een samenwerking van Parkstad Limburg, Provincie Limburg, Zuidhogeschool en SGS Intron. Een programma ter stimulering van het MKB en de energietransitie.